De jongen stiert bal van emotie, benammen in de slotfase, want Mark de Vries meent dat hij de winnende penalty krijgt, maar hij krijgt een gele kaart voor een zwalbe. Ik kan me maar over niet bij hoor. Ik bedoel, hij geeft gewoon een zwalbe. Nou, ik weet niet wat hij een zwalbe vindt dan, maar ja. Hij viel te laat, joh. Ja, veel te laat. Ik bedoel, als je te vroeg valt is het niet goed. En dan doet hij er alles aan om door te gaan, is het weer niet goed. Ik snap het niet, maar ja, goed. Het is een keuze van de scheids. En nogmaals, dat is niet het enige waardoor je puntverlies leidt. Assistent-trainer Henk de Jong wint hem op. Hij helpt het verhaal bij de vierde official en dat levert hem een rode kaart op. Ja, zelfs de spelers van Veendam komen krijgt bij ons en bij mij dat een dikke penalty is met Mark de Vries. Ja, als je daar geen penalty voor jou en dat zei ik zin hem. En daarin duw ik hem een beetje aan. Als dat geen penalty is, dan duw ik hem aan. Dan troe ik hem aan. Ja, en dan roept hij direct voor de kaart. Nou ja, ik maak het niet aan, dus het is dom voor mij. Maar ik ga net vijandig als je een man in. Dat weer een beetje emotie. Cambuur zette de wedstrijd goed uiteen. Wie dominant, hier initiatief en creëerde ook mogelijkheden. Reza Goganiat stuit op Peter van der Vlag en de rebound wordt mist door Ozun Turk. De betere kansen in de eerste helft dus voor Cambuur. Ozun Turk, hij is op dreef, gaat zelf dan het avontuur aan en gaat gewillig oer de knibbel. Mooie actie en dat levert dan wel een penalty op. Behendig uitspelen en dus de kans voor Cambuur op de voorsprong. En die voorsprong komt er, want het is Reza Goganiat die het na 40 minuten Cambuur op 0-1 zet. Een verdiende voorsprong op dat stuit, want Cambuur wie Veendam de baas. Maar in de tweede helft dan zullen de rollen toch wat meer omdraaien. Veendam staat net van niks zo heeg in de Jupiler League, gaat op jacht naar de aansluitingstreffer. Het levert kolderieke taferelen op, maar net echt een heel soort gevaar. Mister Jerre van Lamboy. Dan een lichte oertreding van Cambuur, maar wel een vrije trap voor Veendam. We hebben het over de 60ste minuut van de wedstrijd. En dan staat er Angelo Saintje, de verdediger, en die helpt maar eens uit. En die bal die waait er samen in. Van richting verloren, maar het is wel 1-1. Die bal komt op me af en die zwabbert. En in plaats van dat ik hem vol raak, schamper ik met mijn zijkant van mijn hoofd. En volgens mij viel die mooi in het hoekje. Pech dus voor Leon Hezen, want na een uur is de stand weer in Liekwicht. Vanaf dat moment denk ik dat er niet meer gevoetbal werd. En dat het een beetje bikkelen was, lange ballen. En daarin hebben wij verzuimd om nog zelf te voetballen. Want dan creëren we eigenlijk elke wedstrijd mogelijkheden. En dat zijn we daarna vergeten. Geen penalty dus voor Cambuur in de slotfase, maar ook Veendam scoort net meer, dus het blijft 1-1. We wisten gewoon dat het een hele moeilijke avond zou worden. Hun konden onbevangen spelen, staan 5 punten op ons voor. Nou, wij wilden graag winnen om die aansluiting naar Veendam te vinden en een vaste plaatsje bij die eerste 8 te krijgen. Nou ja, op een gegeven moment merk je dat er niet meer in zit dan 1-1, dus dan moet je dat punt maar naar huis brengen.